De Jo Gerritshal in Remun is de vaste locatie voor de districtskampioenschappen judo. Zondag waren de talenten tot 15 jaar aan de beurt. En daarbij is veel jeugd van de clubs Kai in Show uit Remun en Hercules uit Pei. Dit is het LK min 15 jaar. En de eerste 4 die plaatsen zich voor het NK in Eindhoven 9 maart. Wie gaat het er naartoe? Dat een aantal deelnemers nog in de running? Ja, we hadden er 3 in de finale. En een paar zijn 2 of 3 geworden. We hadden 10 deelnemers. Ja, die finale sturen gaan dadelijk beginnen na de pauze. En dan hebben we nog een meisje tot 32 kilo, Manuela Lutgens. Oftewel de Killer Mauso's Holland, zo noemen ze hem in Duitsland. En dit is hem dan. Manuela Lutgens komt in de finale uit tegen Maggie van Hoof van judovereniging Venrooy. En het zou natuurlijk een leuke prestatie zijn in de categorie meisjes tot 32 kilogram, Limburgs kampioen. En de eerste charge is van Manuela Lutgens. Probeert snel in de partij op een voorsprong te komen. Zijn ook zijn trainers Nol Hofman en zijn zoon natuurlijk Giovanni Hofman. En daar komt de worp fantastisch uitgevoerd. Jawel, dat moet een ippon zijn. En een ippon, dat betekent natuurlijk dat het gedaan is. Dan zit de wedstrijd er gelijk op. Ja, zo gaat het bij judo. Eén keer een hele goede worp en de wedstrijd is voorbij. Manuela Lutgens uit Remun is Limburgs kampioen. De eerste prijs van de dag voor Kai in Show is in ieder geval binnen. Een ploeg die in ieder geval met veel eerste prijzen naar huis gaat is Hercules uit Pei. Ze hebben maar liefst 8 man in de finale staan, waarvan er een aantal van dezelfde club tegen één uitkomen. Vandaag hebben we veel kansen, dus er komen er vandaag nog meer. Dus we zullen nog wel gaat meer binnenholen. En ja, deze hebben het goed gedaan. Eén is gaat ooier als de andere en dat merk je ook in de wedstrijd. Maar het is natuurlijk de eerste 4 gewoon het Nederlandse en dat is het belangrijkste. En alleen wie hoger is eindigen, wie beter ze daar op de Nederlandse staan. Dus dat proberen we altijd zo hoog mogelijk. En het is leuk een Limburgse titel te krijgen. Het zijn niet alleen Limburgers hier. Nee, er zijn ook een stuk of 10 Belgische Limburgers en een Duitser. Dus het is eigenlijk geen LK. Maar het is eigenlijk dan doen dan. Ja, want ik vind als een NK organiseert, dan mogen er alleen maar Nederlanders aan meedoen. En geen buitenlanders, want dan is het geen LK meer. Dan kunnen ze beter Open Kampioenschap van Nederland zeggen. Dus je hebt ook een aantal spelers die wonen dan in het buitenland, hè? In Duitsland en België. Ja. Wie zit dat met de regels? Mogen die meedoen? Die hebben gewoon een Nederlandse judopas. Ja, een judopas, geen gewone pas, maar een judopas. En door de mogen ze gewoon meedoen in Limburg. Dat is geloof ik de enige provincie geloof ik, hoe dat mag. Maar dat heeft natuurlijk ook een beetje te maken met de grensstreek en alles. En ze trainen bij ons. En ja, dat is het goeie. Ja, die jongens zijn het misselijke. Een van die finales zijn voor hier. Luc Bouwmeester, dat traint af en toe met in Pei, maar komt vandaag uit voor judoclub Ambi uit Maastricht. Hij judoet in de categorie tot 38 kilo tegen Mauro Martin. Dat is een Belgische deelnemer. Ook van judoclub Hercules uit Pei. En deze Mauro Martin zou de partij op zijn naam schrijven. Ook hij is Limburgs kampioen.